aflevering Bloemschikken. Vandaag gaan we aan de slag met een bloementof. Deze zijn erg in, heel erg hip. Leuk voor bij de deur, voor met kerst, maar ook leuk ter decoratie in huis. En vanaf nu kun jij hem zelf maken. We gaan gauw aan de slag. Wat ben je hier nou voor nodig? Als eerste twee takken Nobilis groen. Voor eentje is het belangrijk dat je een rechte steel hebt en die mooi in een punt loopt. De zijtakken maakt niet zoveel uit, maar deze tak gaan we als basis gebruiken. Een bosje pinusgroen. Een bosje eucalyptus. Mag vers zijn, mag gedroogd zijn. En twee takjes gipskruid. Ik heb nu voor de geverfde variant gekozen, maar ik heb in het voorbeeldstuk de natuurlijke variant gekozen. Dit is om jullie meerdere voorbeelden te laten zien. Je kunt ook andere bloemen gebruiken die je kunt drogen. Ben je nou benieuwd welke bloemen je nog meer kunt laten drogen? Laat dan een reactie achter, dan reageer ik daarop. Een rolletje met bindtouw. Touw om het af te werken. Ik gebruik jute bindtouw. Maar je kunt ook lint gebruiken, wat dikke touw. Ik vind zelf jute touw het mooiste omdat het een natuurlijk effect geeft. En een snoeischaar. Laten we gauw beginnen. We beginnen dus bij de eerste tak met Nobilis groen. Ik leg de rest even aan de kant, dan is dat mooi opgeruimd, want dit is de basis. Wat gaan we doen? Het is belangrijk dat je even de zijtakken eraf knipt. Deze tak blijft als basis bestaan. Zo houd je dit over als basis. Nu heb je de basis klaar. Hiermee gaan we verder werken. Je mag de rest van de stukjes even aan de kant leggen. Dan gaan we straks mee verder. Hoef je eerst niks meer te doen. Dan gaan we verder met het pinusgroen. Pinus heeft verschillende grootte qua takken. En die gaan we ook qua grootte gebruiken. De rest ga je gewoon kort afknippen. Net zoals bij die andere nobele takken. Je zult zien dat je straks verschillende groottes hebt qua groen. Dit is geen probleem, dit geeft juist wel een leuk effect straks aan je kersttoef. Hetzelfde doen we met het eucalyptusgroen. Deze knip je ook in stukjes. Ook dit leg je op een stapel, zodat je alles gesorteerd naast elkaar hebt. Dan doen we hetzelfde met het gipskruid. Hier knip je ook kleine stukjes van. Het is wel belangrijk dat je elke keer wel een steeltje eraan laat. Dus dat je hem niet te kort knipt. Want je moet hem namelijk vast kunnen binden aan je nobelestak. We gaan nu beginnen met het binden van je kersttoef. Hiervoor zijn we het rolletje binddraad nodig. En je basis nobeles kersgroen. We maken het binddraad even vast aan je nobilis tak. Dit doe je net boven de net boven het punt waar het uitloopt. Zie je dat? Hier zit die bij me vast. We willen in een punt werken, dus we laten het onderste gedeelte vrij en leggen we daar elke keer een stukje kersgroen op. Op deze manier. En daar bind je het draad omheen. Die wikkel je even twee keer, zodat de basis goed is. Dit doe je elke keer met kersgroen, alleen stuk voor stuk. Ik pak dus een stukje pinus, een stukje eucalyptus en een stukje nobilisgroen. Dit samen leg ik er weer tegenaan en hier bind ik weer omheen. Op deze manier. Dit blijf je elke keer herhalen. Wil je nou wat meer kleuren bij in, dan doe je er dus een takje gipskruid bij tussen, wat geverfd is of wit is. Dit leg je er weer tegenaan en wikkel je eromheen. Ik pak weer een stukje.
eucalyptus, een stukje nobilis en een stukje pinusgroen. Een takje gipskruid. Dit pak ik samen. En dit leg ik er weer tegen. Dan bind ik het er weer omheen. Zo zie je dat de basis er al in zit. Vind je het nou lastig om die stukjes bij elkaar te houden? Dan kun je ook, om het jezelf makkelijker te maken, voor de tijd eventjes kleine troefjes maken die je er later dus weer aan vastmaakt. Je doet het eigenlijk op dezelfde manier als je nu werkt. Dan pak je dit bij elkaar en doe daar even een draadje omheen. Dat leg je elke keer weer neer. Zo maakt het jezelf misschien net iets makkelijker, maar dat is net wat je zelf fijn vindt. Ik bind hem nu even een paar keer extra door, zodat de takjes er allemaal recht goed tegen elkaar aan zitten. Zo heb je al een goed begin. Dit blijf je herhalen tot de lengte van je nobele stak. Hoe langer je doorwerkt, hoe langer je toef wordt. Dus dat is ja, wat je zelf mooi vindt. Dan is het tijd om jouw toef af te werken. Het is dan belangrijk dat je even goed een paar wikkelingen maakt, zodat alles stevig op zijn plek is. Ook tijdens het binden is het belangrijk dat je hem soms goed aantrekt, dat alles stevig in elkaar zit. Bind er gerust 10 keer omheen. Dan knip ik hem nou net af boven het stuk waar ik klaar ben met afwikkelen. Een beetje een achterkant, maar dit is wel mooi als je hem op wil hangen. Dan hangt hij mooi ergens bijvoorbeeld tegen een deur aan. Het is nu tijd om je toef af te werken. Hiervoor gebruik ik jute bindtouw. Dit heeft eigenlijk bijna elke bloem is, dus vraag gewoon na. Je kan ook kiezen voor dikke bindtouw, strootouw. Je kunt ook kiezen voor lint. Het is net wat je zo mooi vindt, maar ik vind altijd dat dit een mooie natuurlijke uitstraling geeft. Ik wikkel het touw heel vaak om de steel heen, zodat er niks, geen binddraad of groen meer zichtbaar is. Zo, nou is je bloementoef eigenlijk klaar. Je zou hem neer kunnen leggen. Je kan hem eigenlijk ook ophangen. Wat ook erg leuk is om er lichtjes in te hangen. Ik zal je laten zien hoe je dan de lichtjes het mooiste weg kunt werken. Ik heb hier een snoertje met lampjes. Het is belangrijk dat je dan een snoertje kiest met een plat batterijtje. Omdat je deze gewoon het mooiste en netste weg kan werken. Geeft toch altijd ook een leuk zweertje, die lampjes. Je pakt de bloementof en legt het lampje er op deze manier tegenaan. Er plat tegenaan. Je pakt dan weer het touw en bindt eigenlijk op dezelfde manier het touw om de lampjes heen. Maar zorg wel dat het stukje waar je de batterij aan doet zichtbaar blijft.
Maak maar weer een goede wikkeling, dan zit hij er in ieder geval goed stevig achter. Dan valt hij er ook niet zomaar achter weg. Op deze manier heb je hem erin gewerkt. Maak hem even weer vast met een knoopje. En op deze manier kan je eigenlijk de lampjes er gewoon omheen wikkelen. Ik vind het zelf altijd mooi als de lampjes er een beetje in verwerkt zijn. Maar doordat het op ijzerdraad is, kun je het ook een beetje buigen. Let wel op dat je hem er niet helemaal vast omheen doet, maar echt een beetje tussen je kerstroom doet. Want anders haal je het effect van jouw kersttoef weg en ook de vorm. Nou, dat geeft pas een leuk sfeertje in de donkere dagen. Wil je de bloementoef nu ophangen? Dan kun je dat gewoon doen door middel van het touw. Je maakt dan gewoon een lus waaraan je het touw kan ophangen. Wikkelt er weer een paar keer omheen. Maak aan de achterkant een knoop. Wel een goede stevige extra knoop erbij in. En op deze manier kan jij jouw touw aan je deur hangen. Ik hoop dat jullie dit een leuke les vonden. Ik heb in ieder geval wat moois voor bij de voordeur of op tafel. Mocht je nou nog vragen hebben, laat die onder weten. Dan zal ik daarop reageren. En mocht je bepaalde producten niet kunnen vinden, ik laat hieronder een mailadres achter. Dan kun je het via daar bestellen. Ja, en hoop dat jullie het een leuke les vonden. Hebben jullie nou suggesties voor de volgende keer wat je graag wil weten? Laat het me weten, want dan ga ik daarmee aan de slag. Tot de volgende keer. Doeg!